Oh shit, dat snappen we ook niet. Nee. Daar ben ik ziek onbekend voor, maar nee. Zullen we maar van Lang zal die leven zingen? Ja. Ja. Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Wie zit er hier? Hoera! Wie is er weer? Hoera! Dat is namelijk al mijn fluitjes. En ik weet er ook nog één van de fluit. Van 2 violen en een trommel en